Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We hebben voor u weer het belangrijkste nieuws in het Nederlands op een rijtje gezet. We zullen daarnaast ook aandacht besteden aan een livestream van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten over de introductie van de Caribische gulden. Dat blijft een onderwerp dat veel mensen interesseert en waar nog steeds veel vragen over worden gesteld. Daarover later meer. We beginnen nu met het belangrijkste nieuws van vandaag. Opnieuw verkeersdoden op Curaçao. Een uitermate treurig ongeval vanochtend op de Helmin Magno Wiels Boulevard. Rond 3 uur vanochtend vond daar een eenzijdig ongeluk plaats. Een automobilist knalde met hoge snelheid tegen een van de daar staande palmen en kwam om het leven. De boom overleefde het trouwens ook niet. Dat geeft al aan dat er sprake was van een enorme snelheid van de auto. En alles lijkt erop dat de chauffeur de macht over het stuur heeft verloren en daarna tegen een van de bomen aanreed. De naam van de persoon, dus de identiteit, is nog niet vrijgegeven door de politie. Maar op de beelden ziet u dat het een ernstig ongeluk was. Correndon gaat van start. Nou, dat kan niemand zijn ontgaan. Er zijn nieuwe vluchten aangeboden van Correndon. En dat is belangrijk nieuws. Gisteren was onder meer de minister van Economische Ontwikkeling, de voorzitter van Tjata en ook de oprichter en de voorzitter van Correndon op Curaçao om aan te geven dat vanaf 3 november Correndon 5 keer per week gaat vliegen. In eerste instantie gaat het nog om 3 keer per week, daarna naar 5 keer per week. In ieder geval per vlucht, een A350. 432 stoelen maximaal. Dus dat betekent een enorme hoeveelheid extra toeristen die naar Curaçao kunnen komen. En dat is goed nieuws. Tjata luidt de noodklok. Tegelijkertijd zei de voorzitter van Tjata, Hans Slier, dat er hard moet worden gewerkt aan iets waar we eigenlijk al lang van weten dat het gaat komen, maar te weinig op hebben geanticipeerd. Mensen, werkende mensen. Het gaat om mensen die werken in het toerisme, in de bouw, in het bedrijfsleven. Door vergrijzing en migratie neemt het aantal mensen dat aan de slag kan op Curaçao af, zegt Hans Slier. En daarom is het belangrijk dat we daar, zeker nu er meer toeristen gaan komen via Correndon, op attent zijn en op voorbereid zijn dat in ieder geval alle toeristische bestemmingen op Curaçao voldoende personeel hebben. Politiecellen worden afgebroken. 15 politiecellen bij Rio Canario werden gisteren afgebroken. Tenminste, daar is het begin mee gemaakt. De politiecellen waren oud en voldeden niet meer aan de nieuwste manieren, aan de nieuwste voorwaarden waarop politiecellen moeten voldoen. Dus daarom worden ze afgebroken. Daar komt het departamento die Calamidad voor in de plaats. Dus er komt een nieuwe bestemming voor de plek waar nu de politiecellen bij Rio Canario staan. Maar voor wie wil kijken, die kan nu zien dat ze worden afgebroken. Aangereden fietser overleden. We hadden gisteren in de uitzending van Extra Journaal aandacht voor een ongeluk afgelopen zaterdag op de Argentiniërweg. Daarbij kwam een man om het leven. De man reed op een fiets en werd aangereden door een automobilist. Hij kwam daarbij ernstig ten val en uiteindelijk werd gisteren bekendgemaakt dat de man is overleden. Hij is nog niet geïdentificeerd. Zodra dat bekend is zal de politie laten weten om wie het gaat. Autodief op heterdaad betrapt. We hebben vaker aandacht over het fenomeen dat mensen stilstaande auto's openbreken om daar onderdelen uit te halen. Maar gisteren bij de Caia Dodo Palm in Brievengat kwam een chauffeur van eigenaar van een auto wel voor een hele opmerkelijke verrassing te staan. Hij kwam thuis en zag toen de dief heterdaad bezig om een lamp uit zijn Kia Soul te halen. De lamp was er al uitgehaald, maar de dief schrok zo van de komst van de man dat hij zijn fiets liet staan en hard wist weg te rennen. De man is niet aangehouden en de eigenaar van de auto moet nu proberen om zijn lamp weer terug te halen in de Kia Soul.
Grote verkeerscontrole op Julianaplein. De politie heeft het al vaker aangegeven. Er zal flink gecontroleerd worden. Gisteren onder meer op het Julianaplein, maar op verschillende plaatsen op Curaçao wordt gecontroleerd of mensen wel met de juiste papieren rondrijden. Zoals u op de beelden ziet ging het om een grote verkeerscontrole waarbij verschillende auto's werden aangehouden en gecontroleerd. Ook zijn er verschillende boetes uitgeschreven. Hoeveel heeft de politie nog niet bekendgemaakt. Dit was het belangrijkste nieuws. We komen na de reclame terug met onder meer aandacht voor een livestream van de Centrale Bank. Es un más novo de Pizza Hut? No tu pizza mes. Esta cheesy, crispy y naco diferente ingrediente. Manera pepperoni, buffalo chicken, chicken bacon parmesan of carne. Y esa aquí ta comisana 15 florin junto con soft drink de 16 ons. Suficiente para dos, pa e prijs die un. Novo de Pizza Hut. Pizza Hut melts voor de 15 florin. Pizza Hut, for the love of pizza. Nog even over de aankondiging van Corendon om vanaf november op Curaçao te gaan vliegen. Dat leidt, tenminste, dat zegt de Telegraaf, de grootste krant van Nederland, tot een prijzenoorlog voor tickets van Amsterdam naar Curaçao. En de consument is wat de Telegraaf betreft de lachende derde. Het gaat er namelijk om dat KLM momenteel retourtickets aanbiedt vanaf €732, terwijl Corendon retourtickets gaat aanbieden van minder dan €600 en enkele tickets vanaf €299. Dat is volgens de Telegraaf een belangrijke stap en dat kan ertoe leiden dat ook KLM en TUI, de twee maatschappijen die nu op Curaçao vliegen vanuit Schiphol, ook hun prijzen gaan verlagen. De eigenaar en oprichter van Corendon, Attilay Oesloe, zei gisteren tijdens de persconferentie dat het volgens hem van groot belang is voor de bewoners van Curaçao dat er voldoende vluchten zijn op de route, omdat dit zorgt voor concurrerende prijzen. Nou, daar kunnen we ons voordeel mee doen. We moeten zien hoe zich dit verder gaat ontwikkelen. Dan gaan we naar een heel ander bericht. Het gaat om de Centrale Bank. Die is begonnen met een informatiecampagne over de introductie van de Caribische gulden. En een onderdeel daarvan is een livestream die vandaag zal worden gehouden. Daarover later meer. Eerst aan Alvin Francisco, de manager finance van de Centrale Bank, de vraag: hoe gaat het met het hele traject van de invoering van de Caribische gulden? Het loopt op schema. We hebben namelijk recentelijk aangegeven welke leveranciers we hebben gekozen voor het aanmaken van de bankbiljetten. Het gaat in dit geval om Crane Currency, een bedrijf dat gevestigd is in Boston. En voor wat betreft de munten hebben we Royal Canadian Mint gekozen. En ja, dat loopt. En wij verwachten in ieder geval toch wel dat wij zeggen medio tweede helft van 2024 zullen halen voor de introductie van de Caribische gulden. Dat is mooi, mensen kijken er naar uit. Zijn er ook veel vragen die mensen hierover hebben? Ja, natuurlijk. We krijgen veel vragen. In de zin op een gegeven moment, het is toch een verandering. Mensen zijn meestal een beetje bang voor verandering. Dus op een gegeven moment, we willen namelijk ook, vandaar dat we ook in feite informatie geven, om toch mensen gerust te stellen. Want op zich is het zo dat de Caribische gulden worden inderdaad in feite geïntroduceerd. Maar 1 gulden, Antilliaanse gulden, is 1 gulden Caribische gulden. Dus wat dat betreft hoeven de mensen zich geen zorgen te maken dat hun florin minder waard is geworden. Dat is de belangrijkste zorg van heel veel mensen, dat ze denken dat ze minder geld overhouden. Ja, dat klopt. Kijk, zoals ik heb aangegeven, 1 gulden is 1 gulden. Dus wat dat betreft hoeven de mensen zich helemaal geen zorgen te maken. Voor wat betreft wisseling met, in dit geval, met de dollar, US dollar. De koers zal hetzelfde ook blijven, want nu is het gewoon 1,79 $. Straks wordt het ook 1,79 $, dus zelfs dat zal niks worden veranderd. Mensen die gewoon rekening hebben op bij de bank of zo, nou ja, als de volgende dag nadat de gulden is geïntroduceerd, dan zullen ze in plaats van NAF hebben, zullen ze XCG hebben. Dus XCG staat in ieder geval voor de Caribische gulden. Maar in ieder geval wat dat betreft, er verandert gewoon niks. En dan gaan we naar Lonneke Reinhard. Zij is de Corporate Communications Officer van de Centrale Bank. Die uitlegt dat er vanaf 11 uur vanochtend een livestream is te volgen op de Facebookpagina van de Centrale Bank. Maar ook bijvoorbeeld op de Facebookpagina van Extra. Waarin een uitleg wordt gegeven over de introductie van de Caribische gulden. En mensen via de comments sections op de Facebookpagina vragen kunnen stellen. We vroegen Lonneke Reinhard waarom ze dit doen. Hebben mensen dan nog steeds zoveel vragen
over de introductie van de Caribische gulden. Mensen hebben vragen over het hele traject van de introductie van de Caribische gulden. Maar jullie hebben een mooie manier gevonden om mensen ook vragen daadwerkelijk te kunnen laten stellen. Dat klopt. We hebben morgen, dus dan dinsdag, gaan we live op Facebook, op onze Facebookpagina van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Waar mijn collega Alvin Francisco een presentatie zal geven. En dan is er ook gelegenheid om vragen te stellen. Dat kan in de comment section. En dan zal er gelegenheid zijn om uitgebreid vragen te stellen. Dat doen jullie omdat jullie ook beseffen dat veel mensen er meer over willen weten. Ja, klopt. We zijn sinds april zijn we begonnen met de informatiecampagne iets te intensiveren. Mm-hmm. We hebben op onze Facebookpagina elke week een vraag van de week over de Caribische gulden. En die leidt dan weer terug naar de website van de Centrale Bank, waar er uitgebreid informatie over te vinden is. En nu zijn we bezig dus met de live stream gaan we dan doen. En daarna zullen er verschillende andere events volgen. En je merkt, jullie hebben dan aandacht onder meer voor de vraag van de week en dergelijke. Merk je nou dat er veel mensen zijn die daarnaar kijken? Ja, we krijgen daar heel veel reacties op. De mensen laten comments achter, vragen in de comment section. En die proberen we allemaal zo goed mogelijk te beantwoorden. Dus het leeft. De livestream is van vandaag 11 uur te volgen op de Facebookpagina van de Centrale Bank en die van Extra. Daarna kunt u de livestream nog nakijken, maar dan kunt u geen vragen meer stellen. Doe er uw voordeel mee, want het is natuurlijk nog steeds interessant om te weten wat er gaat gebeuren. We krijgen nieuw geld en dat is altijd interessant, maar zoals Alvin Francisco ook uitlegde, eigenlijk krijgen we er niet meer op onze rekening of minder, maar krijgt het gewoon een andere naam. We houden u op de hoogte, net zoals we u elke dag op de hoogte proberen te houden van al het belangrijke nieuws op Curaçao. Morgen zijn we er weer. Ik dank u voor het kijken. Tot morgen. Nog een fijne dag. Tot ziens. Dag.